Stel je even in het Nederlands voor. Deze vraag komt bijna in elk sollicitatiegesprek voor. Juist hier gaan veel mensen de mist in. Niet omdat ze niets te zeggen hebben, maar omdat ze bang zijn iets fout te zeggen. In deze video leer je hoe je typische vragen in een sollicitatiegesprek in het Nederlands beantwoordt. Stap voor stap. Met korte zinnen, zonder moeilijke grammaticirca. Mark speelt vandaag de rol van werkgever en stelt jou echte vragen. Na elke vraag leg ik uit hoe je kunt antwoorden. Ik zeg wat belangrijk is en wat je kunt weglaten. Deze video is voor jou als je Nederlands spreekt, maar in het gesprek blokkeert. Dus nog een keer, stel je alsjeblieft kort voor, Lotte. Dit is vaak de eerste vraag in een sollicitatiegesprek en voor velen de stressvolste. Op dat moment gebeurt er veel in je hoofd. Je denkt misschien, nu moet ik alles goed doen. Nu moet ik laten zien wie ik ben. Veel mensen zijn bang te weinig te zeggen en saai te klinken. Anderen zijn bang te veel te zeggen en fouten te maken. Maar hier is het belangrijkste dat je moet weten. Niemand verwacht een perfect verhaal. Deze vraag is geen test en geen presentatie. Ze is alleen een begin van het gesprek. De werkgever wil horen hoe je spreekt, of je rustig antwoordt en of men je begrijpt. Niet meer. Een goed antwoord is daarom heel simpel en duidelijk. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, ik heet Lotte. Dat is het begin. Dan een werkwoord zoals komen of wonen. Ik kom uit Spanje. Of, ik woon sinds 2 jaar in Nederland. Daarna een zin over je situatie. Ik zoek nu werk in de verkoop. Of, ik werk op dit moment in een café. Of, ik heb ervaring in het magazijn. Deze werkwoorden hoor je heel vaak: heten, komen, wonen, werken, zoeken, hebben. Je hebt geen moeilijke tijden en geen lange zinnen nodig. Een naam, een plaats, een activiteit zijn genoeg. Als je wilt kun je ook zeggen, ik volg nu een Nederlandse cursus. Of, ik wil graag hier werken. Dat klinkt rustig en eerlijk. Belangrijk is niet hoeveel je zegt, maar hoe duidelijk je spreekt. Praat langzaam. Neem pauzes. Adem kort. Pauzes zijn toegestaan en heel normaal. Ze klinken niet onzeker, maar menselijk. Veel werkgevers vinden rustige antwoorden zelfs beter dan snelle, onzekere. Een heel praktische tip. Oefen je antwoord thuis hardop. Altijd dezelfde opbouw. Ik heet. Ik kom uit. Ik werk of ik zoek. Herhaal deze zin meerdere keren tot hij goed voelt. Dan komt hij automatisch in het gesprek. En vergeet niet, deze vraag helpt je om binnen te komen. Ze is niet tegen jou. Ze is voor jou. En waarom wil je precies bij ons werken? Deze vraag voelt vaak veel groter dan zij echt is. Op het moment dat zij komt, gebeurt er veel in het hoofd. Je zit daar en denkt, nu heb ik een perfect motief nodig. Een mooie zin. Iets dat goed klinkt. Veel mensen zijn hier bang iets fout te zeggen of saai te klinken. Maar deze vraag is geen test en geen raadsel. De persoon tegenover je wil gewoon begrijpen waarom jij juist voor deze baan kiest. Niet meer. Het gaat er niet om de beste zin te geven, maar een eerlijke. Precies dat vergeten velen. Je mag heel simpele redenen noemen. Je kunt zeggen, ik zoek vast werk. Of, ik heb een veilige baan nodig. Of, ik heb ervaring in dit vak. Dat zijn heel normale antwoorden. Je kunt ook zeggen, de werktijden passen goed bij mij. Of, de werkplek is dicht bij mij. Of, ik heb goede dingen over het bedrijf gehoord. Dit alles zijn eerlijke redenen die men elke dag noemt. Je hoeft geen droom te verkopen. Wil je zeggen dat je wil leren, dan kun je zeggen, ik wil nieuwe dingen leren. Of, ik wil mij verder ontwikkelen. Dat is ook goed. Belangrijk is dat je bij jezelf blijft. Als je iets zegt dat niet klopt, merkt men dat vaak.
Je stem wordt onzeker, je zinnen worden ingewikkeld. Ben je echter eerlijk, dan spreek je rustiger. Je voelt je zekerder en dat komt over. Je kunt je antwoord ook heel kort houden. 1 of 2 zinnen zijn genoeg. Bijvoorbeeld, ik werk graag met mensen en deze baan past goed bij mij. Of, ik werkte al in dit vak en wil daarmee doorgaan. Meer heb je niet nodig. Spreek langzaam. Adem kort in voor je antwoord. Pauzes zijn toegestaan. Niemand verwacht dat je meteen praat. Pauzes tonen dat je nadenkt. Dat is niet negatief. Een kleine raad als van een goede vriend. Probeer niet slim te lijken. Probeer niet anderen te imponeren. Probeer gewoon eerlijk te zijn. Eerlijke, simpele redenen blijven hangen. Ze klinken rustig, helder en geloofwaardig. En juist dat telt in een sollicitatiegesprek veel meer dan perfecte woorden. En wat heb je hiervoor gedaan? Deze vraag raakt veel mensen precies op hun zwakke plek. In je hoofd komt meteen de gedachte: mijn cv is niet perfect. Misschien heb je pauzes gehad. Misschien heb je van baan gewisseld. Misschien deed je iets heel anders dan de baan nu. En juist dat maakt bang. Maar hier is het belangrijkste dat je moet weten. Deze vraag is geen oordeel over je leven. Het gaat niet om een rechte weg of een strak plan. Het gaat om ervaring. En ervaring ziet er bij ieder mens anders uit. Een goed antwoord hoeft niet lang te zijn. 1 zin is vaak genoeg. Je kunt zeggen: ik werkte laatst in de supermarkt. Of ik was actief in het magazijn. Of ik heb een taalkursus gevolgd. Ook dat is werk. Ook dat telt. Als je even niet gewerkt hebt, kun je eerlijk zeggen: ik heb een pauze genomen. Of ik zorgde voor mijn familie. Of ik heb Nederlands geleerd. Dat zijn geen slechte antwoorden. Ze laten zien dat je actief was, ook zonder klassieke baan. Je hoeft gaten niet uit te leggen als niemand ernaar vraagt. Blijf bij het laatste wat je deed. Meer is niet nodig. Heb je meerdere dingen gedaan? Kies er 1. Jij beslist. Nog een belangrijk punt. Je hoeft je niet te verantwoorden. Veel mensen denken dat ze zich moeten excuseren voor hun pad. Dat hoeft niet. Jouw weg is van jou. Spreek rustig, zonder druk. Zeg je zin en blijf erbij. Komt er een vervolgvraag, dan kun je altijd meer vertellen. Maar eerst is 1 heldere, simpele zin genoeg. Een eerlijke vriend zou zeggen: jouw weg is oké, ook als hij niet recht was. Hij heeft je hier gebracht. En dat is genoeg. Wat kun jij goed? Deze vraag voelt voor veel mensen erg ongemakkelijk. In je hoofd denk je misschien meteen: ik wil niet arrogant klinken. Of ik weet niet eens wat ik goed kan. Veel mensen leerden over fouten te praten, maar niet over sterke punten. Toch is deze vraag belangrijk en helemaal niet negatief. Het gaat hier niet om opscheppen. Het gaat erom de ander te tonen waarop zij kan vertrouwen. Een goed antwoord hoeft niet groot of bijzonder te zijn. 1 vaardigheid is al genoeg. Je kunt zeggen: ik werk betrouwbaar. Of ik ben punctueel. Of ik leer snel. Dat zijn sterke punten voor de werkvloer. Wil je, dan kun je kort iets toevoegen. Bijvoorbeeld: ik werk betrouwbaar omdat ik taken afmaak. Of ik leer snel, vooral nieuwe processen. Een klein voorbeeld maakt je antwoord levendig, maar 1 zin is genoeg. Je hoeft niet alles op te sommen wat je kunt. Kies 1 ding dat echt bij je past. Ben je nerveus? Praat dan langzaam. Dat klinkt rustig en eerlijk. Veel mensen denken hier iets bijzonders te moeten zeggen, maar dat klopt niet. Eerlijke, simpele, sterke punten komen beter over dan moeilijke woorden. En een belangrijke raad, als van een goede vriend: je mag zeggen wat je kunt. Dat is geen egoïsme. Dat is duidelijkheid. De werkgever wil weten wat jij meebrengt.
Spreek je sterke punt rustig uit. Zo toon je zelfvertrouwen, zelfs met eenvoudig Nederlands. Wat zijn jouw zwakke punten? Deze vraag maakt bijna iedereen nerveus, vooral in het Nederlands. In je hoofd denk je misschien, zeg ik iets fout, dan krijg ik de baan niet. Of, ik mag geen zwakte tonen. Maar die angst is groter dan de vraag zelf. Niemand is perfect. Dat weet de werkgever ook. Deze vraag moet niet tonen wat je slecht kunt, maar hoe eerlijk en bewust je bent. Daarom is een kleine, eerlijke zwakte het beste antwoord. Je hoeft niets dramatisch te noemen. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, soms ben ik in het begin onzeker. Of, ik heb aan het begin wat tijd nodig. Of, ik vraag liever 1 keer extra. Dat zijn heel gewone zwakten. Je kunt ook zeggen, ik ben nog niet zo snel, maar ik leer. Of, mijn Nederlands is nog niet perfect. Dat is eerlijk en realistisch. Als je wilt kun je een tweede zin toevoegen om te tonen dat je eraan werkt. Bijvoorbeeld, maar ik oefen elke dag. Of, maar met de tijd wordt het beter. Of, maar ik leer snel bij. Dat is al genoeg. Je hoeft je niet te verantwoorden en niet te verontschuldigen. Spreek rustig en blijf bij simpele zinnen. Veel mensen denken dat ze hier slim moeten klinken, maar het omgekeerde is waar. Eerlijkheid werkt vaak sterker dan perfectie. Een kleine tip van een goede vriend. Probeer niet beter te lijken dan je bent. Wees gewoon duidelijk. Mensen merken het als iemand echt is en dat blijft hangen. Wanneer kun je beginnen? Deze vraag zet veel mensen onder druk. In je hoofd denk je meteen, ik moet nu ja zeggen, anders krijg ik de baan niet. Maar dat klopt niet. Deze vraag is heel praktisch was bedoeld. De werkgever wil kunnen plannen. Daarom zijn duidelijke antwoorden hier erg belangrijk. Je hoeft niet tegen elke prijs flexibel te zijn. Een simpele, eerlijke reactie is genoeg. Je kunt zeggen, ik kan per direct beginnen. Of, ik kan vanaf volgende week beginnen. Of, vanaf 1 mei. Dit zijn heel goede antwoorden. Heb je nog tijd nodig, dan is dat ook prima. Je kunt zeggen, ik kan over 2 weken beginnen. Of, ik moet nog iets regelen. Of, ik kan vanaf volgende maand beginnen. Dat is eerlijk en professioneel. Je hoeft je niet te verontschuldigen. Jouw tijd is waardevol. Spreek rustig en duidelijk. Getallen en data hoeven niet perfect te zijn. Belangrijk is dat men je begrijpt. Een kleine tip van een goede vriend. Je mag je grens aangeven. Eerlijke beschikbaarheid geeft zekerheid. Voor jou en voor de werkgever. Hoe ga je om met stress? Deze vraag klinkt onschuldig, maar is voor veel mensen erg moeilijk. In je hoofd ontstaat meteen druk. Je denkt, ik mag niet zeggen dat ik stress heb, maar de waarheid is, ieder mens heeft stress. De werkgever weet dat. Het gaat hier niet om perfect te lijken, maar om realistisch te zijn. Je kunt heel eenvoudige zinnen gebruiken. Bijvoorbeeld, ik probeer rustig te blijven. Of, ik werk stap voor stap. Of, ik vraag hulp als ik die nodig heb. Dat zijn heel goede antwoorden. Je kunt ook zeggen, in het begin ben ik soms nerveus, maar ik word snel rustiger. Dat klinkt eerlijk en menselijk. Belangrijk is dat je laat zien dat je met stress om kunt gaan, ook als hij er is. Je hoeft geen ingewikkelde strategieën uit te leggen. 1 zin is genoeg. Een kleine tip van een vriend. Stress toegeven is geen zwakte. Het laat zien dat je jezelf kent. Waarom moeten we jou aannemen? Deze vraag maakt veel mensen bang, omdat ze erg direct is. Veel mensen denken, ik moet mij nu verkopen. Maar zo hoef je niet te denken. De vraag betekent eigenlijk, wat neem jij mee? Je kunt heel eenvoudig antwoorden. Bijvoorbeeld, ik ben betrouwbaar. Of, ik werk graag. Of, ik leer snel.
Dat is genoeg. Je kunt ook een korte toevoeging doen. Ik ben betrouwbaar en kom op tijd. Of ik leer snel en ben gemotiveerd. 2 korte eigenschappen zijn perfect. Je hoeft niet beter te zijn dan anderen. Je moet alleen laten zien wie je bent. Praat rustig. Neem pauzes. Dat mag. Een eerlijke tip. Probeer niet bijzonder te lijken. Probeer duidelijk te zijn. Dat werkt sterker. Heb je nog vragen voor ons? Veel mensen zeggen hier snel nee, uit angst om iets fout te vragen. Maar deze vraag is een kans. Je kunt altijd een simpele vraag stellen. Bijvoorbeeld, hoe ziet een normale werkdag eruit? Of hoe groot is het team? Of is er een inwerkperiode? Dat zijn heel goede vragen. Ze tonen interesse. Je hoeft niets moeilijks te vragen. 1 vraag is genoeg. Als je niets weet te vragen, kun je zeggen: op dit moment niet. Dank je. Dat is helemaal oké. Maar als je wel een vraag hebt, stel die dan. Een laatste vriendelijke tip. Een gesprek is geen test. Je mag vragen stellen. Ben je tot hier gebleven? Dan heb je iets belangrijks geleerd. Een sollicitatiegesprek in het Nederlands is geen taalexamen en geen wedstrijd. Het is een gesprek tussen mensen. Je hoeft niet perfect te spreken. Je moet alleen begrepen worden. Dat heb je vandaag gezien. Elke vraag kun je met eenvoudige, eerlijke zinnen beantwoorden. Vaak is 1 zin genoeg. Pauzes zijn toegestaan. Nervositeit is normaal. Jouw weg, jouw ervaring en jouw Nederlands zijn genoeg. Precies zoals ze nu zijn. Heeft deze video je geholpen? Gebruik hem dan actief. Luister de vragen nog een keer. Spreek de voorbeeldzinnen hardop na. Pauzeer de video als je wilt. Maak dan je eigen antwoorden. Zo word je zekerder. Schrijf in de reacties welke vraag jou het meest bang maakt of welke je nu beter begrijpt. Jouw feedback helpt me meer video's voor jou te maken. Ken je iemand die binnenkort een sollicitatiegesprek in het Nederlands heeft? Stuur hem deze video. Samen leren is makkelijker. Vergeet niet de video te liken. Abonneer je op het kanaal voor meer Nederlandse video's. Je bent niet alleen op deze weg. Stap voor stap wordt het makkelijker. En onthoud altijd, je hoeft jezelf niet te bewijzen. Je mag gewoon jezelf zijn.